De psalmen. Psalm 90. Een gebed van Mozes, de godsman. Heer, jo have us een taflecht west, het ene geslacht na het oren. Voordat de bergen binnenwienen, ierde en wraad te wezen kwamen, ja, van eeuwigheid ont eeuwigheid binnen jo God. Jo litte de meeske werd ta stof keren, en jo sisse, wat wer stof meeske ben? Want 1000 jaar is voor jou als de dag die juster voorbij ging, als een wachterskoft in de nacht. Jo nemen de meesken wij als vladden sleep in de maan, als gas dat maar amper opkomt. In de maantijd komt het op en het waakst, de jongs is het willig en vertwerken. Want wie vergenen terug jou grieme, we de opjagen terug jou lulkens. Us zoenden zetten jou voor jou del. Wat wie besieden hadden, komt dan in het licht van jouw antlit. O, al uw dagen binnen voorbijgaan onder jouw grieme. Uw jaren binnen wij worden als een zucht. Het tal van uw jaren komt op 20 hier, of op zijn best op een 80. Het treffelijkste daarvan is pine en vertreed. Het giert hut en wie vleenen naar de ein. Waar kan het geweld van jouw grieme? En waar had ontzag genoeg voor jouw lulkens? Leer u zatte dagen te tellen, dat wie een wies hart krijgen. Kom waarom, heren, hoe lang nog? Haf begrutschen met jouw kinders. Jou us in de maantijd jouw gunst met volle haan, dan kunnen we jubelje en al uw levensdagen blied wezen. Meidje uw liekevolle dagen blied, als jou us onder druk zet hebben. Al die jaren dat wie het onheil zeggen. Meidje jouw kinders jouw werk bekend en aan haar ben jouw heerlijkheid. Mij zat de gunst van de Heere, us God, oer us wezen, en let jou het werk van us handen wol bedijen. Psalm 91. Die in de skoelen van de Heegste wennet en veilig is in het skaat van de Machtigste, die meidje de Heere zisse, mijn taflecht en steens, mijn God dat ik het op aankomen let. Hier redt die ommers uit het net van de vogelvanger, van de deadelijke pestziekte. Met zijn vlerken dekt er die, onder zijn vjokken vindt o beskoel. Zijn trouw is een schild en panzer. De hoeks net de skriljen voor de skrik in de nacht, voor de pilk die snorret op luchtskien dij, voor de pest die troch het juster sloept, voor de guarre die op een midje tas slacht, 1000 volle jonken die, 10.000 aan die rechterhaan, maar die komt het net benij. Enkelt mij de eigen wordt het gewaar, en door mij zien hoe de zonder straft worden. Omdat sto de Heere die taflecht neemst, en de Heegste voor die steens haast, zul die geen onheil moedje, geen plaag die tinte benij komen. Want zijn engels jou ter opdracht om die op al die wegen te hoedjen. Die zullen die op de handen dragen, dat stien voet on geen steen stjetst. Oer leeuwen en slangen renst door henne, en over trapes de leeuw en de draak. Om ter hem aan mij bient, red ik hem. Om ter mijn namen ken, bescherm je ik hem. Roept er mij, dan jou ik antwoord. Had er het benauwd, dan ben ik mij hem. Ik squor hem los en breng hem ter ere. Ik jou hem de romte aan levensdagen. En liet hem zien hoe ik uitredding breng. Psalm 92. Een lied voor de Sabbat. Een psalm. Het is kostelijk de Heere te danken, een psalm op jouw namen te zongen, o Heegste, om in de maantijd jouw gunst te vernijen, jouw trouw in de nachten, bij de ziensnarige harpe, bij het klinken van de lieren. Want jou ha mij blied maken terug jouw dwaan. Ik ken om jouw dieren wel jubelje. Wat binnen jouw dieren grut, Heere, en zeldzame diep jouw gedachten. Een onnozel meeske weet er net van, en het dwaas begrijpt het net. Als verkeerde meesken als onkruid opzetten en kwee meesken in de bloei stenen, dan is dat om voor altijd verdilgen te worden. Maar jou blijven voor eeuwig hemelheeg.
Want sjoch, jouw vijanden, Heere, want sjoch, jouw vijanden vergenen, en alle kweermeesken worden versillen. Jo litte mij de glannen omheeg stekken als een buffel, en mijn varske olie ben ik oergetten. Mijn eigen sjoch ik het lot van mijn beneerders, en mijn eren vernemen het, hoe het mijn aanvallers vergeet. De rechtvaardige schiet op als een palmbeem, hij waakst als een ceder op een Libanon. Die in het huis van de Heere bewattelde binnen, schiet op in de verhaven van us God. Zelfs op hege jaren dragen ze nog vrucht en blijven veerdig en fris. Zo vernijen ze dat de Heere recht is. Hij is mijn rots, bij hem is geen onrecht. Psalm 93. De Heere is koning, kleid mijn majesteit. De Heere had hem zelfs kleid en uitrust mijn macht. Hij had de ierde vastzet, dat ja net wifket. Jo troon stiert vast van de oudste tijden aan, en jo zelfs hebben er van de eeuwigheid aan west. De stremen hebben, o Heere, de stremen hebben haar lood uitzet. De stremen zetten weer haar broertjen uit, maar heeg boppen het bolderjen van het wetter, boppen de machtige branding van de zee, is de Heere geweldig in de hechte. Jo beloften binnen trog en trog betrouwbaar. Heiligheid past bij jou huis, zolang als er dagen binnen, Heere. Psalm 94. God, uw wreker, Heere, God, uw wreker, kom tevoren. Kom o rein, ruchter van de aarde, jou die grutske lieu haar leen. Hoe lang zullen kweermeesken, Heere, hoe lang zullen kweermeesken nog willen ha? Ze smaadje maar en scoren de moelen op. Wat vieren ze een stijl wut, al die verkeerden. Jo volk, Heere, vertraap je ze. Jo erfdeel verdrukken ze. Widowen en vreemdelingen vermoord je ze. Weesben brengen ze om hals. En dan zeggen ze ek nog, de Heere sjocht het net. Jacobs God slacht het geen acht. Jouw omdenken, jemmer, onnozelen onder het volk, en dwazen, wanneer zullen je hem wies worden? Die het eerplanten had, zou die net jere? Die het eeg makken had, zou die net acht slaan? Die de volken te plak zet, zou die net straffen? Die meesken lering jouwt, zou die neerne van witte? De Heere weet wat het betinken van de meesken betjut. Ze binnen om is maar een wienpoest. Gelukkig de man die jouw Heer onder handen nemen en in jouw wet beleren, om hem voor het onheil te bewaren. Onze voor de zonders een graafdolle. Want de Heere verstuurt zijn volk net. Hij verliet zijn erfdeel net. Want recht is weer recht. Alle oprechten van hart houden haar daaraan. Waar gaat voor mij in de plaatsje verkeerden? En waar neemt het voor mij op tjen kweermeesken? Hier de Heere mijn helper net west, ik wie in het rijk van de stilte bedarre. Als ik toch dat mijn voet uitglieden zou, jou gunst houden mij oerein. Als nood en zwarg mij bezetten, dan fleuren jou vertreestings mij weer op. Zou de valske rechtbank mijn skip met jou hebben, als je mij de wet in de hand onheil brengt? Ze hebben het op een rechtvaardige versioen. Troch haar vonnis wordt onschuldig bloed vergeten. Maar de Heere is een steeds van mij worden. En mijn God is de rots dat ik taflecht vind. Hij betelt haar het kweer waarom. Hij zal haar verdilgen troch haar eigen onrecht. De Heere, uw God, zal haar verdilgen. Psalm 94. Kom, let us de Heere tajubelje. Juich je voor de rots die us redt. Let us mij een lofzang voor hem steen gaan, mij psalmen voor hem juichen. Want een grut God is de Heere, een grut koning oer alle goden. In zijn hand binnen de diepten van de aarde, van hem binnen de toppen van de bergen. De zee is van hem, hij had die makke. De vaste wal, zijn handen hebben die vormen. Kom, let us delvallen en boegen,
Knibbel je van de Heere die us makken had. Hij is ommers us God, en wie bin het volk dat er hoordet. De keppel dat zijn haan oergeet. Ach, wonen jem joet nog hartje naar zijn stem. Verhut je jemme net, lik als bij Meriba, als destijds bij Massa in de wildernis, dat jemme farfaars mij hefken en vergen hoe wilt ja mijn werk zeggen. 40 jaar heb ik van dat geslacht walgen. Ik zei, het hart van dat volk is op het doelen. Ze willen van mijn wegen net meer weten. Daarom heb ik in mijn grimme zwart. Bij mij zullen ze geen rest vinden. Psalm 96. Zong van de Heere een nieuw lied. Zong van de Heere door hele aarde. Zong van de Heere, prijs je zijn namen. Verkondig je dij on dij zijn heil. Verhel je de heidenvolken zijn glorie. Alle naties zijn wonderdieden. Want grut is de Heere en heeg te prijzen. Ontzaglijk is hij boven alle goden. Want de goden van de volken binnen dingen van neer. Het is de Heere die de hemel maken had. Glans en glorie gaan voor hem uit. Macht en pracht binnen in zijn heiligdom. Breng dan de Heere stagen van volken. Breng dan de Heere ere en glorie. Breng dan de Heere de ere die hem toekomt. Kom mij offerjeften in zijn verhaven. Boeg hem voor de Heere in heilige feestkleen. Beef je voor hem, do hele aarde. Zist je de heidenvolken, de Heere is koning. Hij had de aarde vestzet, ja wifk het net. Hij ruchtet de volken al heel neffens rucht. De hemel is blied, no maakt de aarde wille. No broeit het de zee met al wat daarin is. No jubelt het veld met al wat er libbet. En blied zongen de bjemmen in het bosk voor de Heere, want hij komt. Hij komt om de aarde te vonnissen. Hij zal de aarde rechtvaardig vonnissen. En alle volken neffens zijn trouw. Psalm 97. De Heere is koning, let de aarde jubelje. Let alle kustlanden blied wezen. Wolken en tjusternis binnen om hem henne. Geruchtigheid en recht skoor je zijn troon. Vuur vlucht voor hem uit en verschroeit de vijanden rondom. Zijn flitsen verjocht je het eerdrik. Dat sjocht de eerde en bevet. Bergen ranen voor de Heere als waaks, voor de Heere van de hele eerde. De hemel verhellet zijn geruchtigheid en alle volken zoeken zijn glorie. Elk die beelden vereret, stiert verschande. Elk die grut giet op aargoden. Want alle goden boegen voor hem. Sion jettet en is blied. De steden van Juda jubel je om jouw rechtspraak, Heere. Want jouw Heere binnen de heegste oer de hele aarde. En jou gene alle goden vier te boppen. De Heere haat van haar die het verkeerde haatje. Hij hoedet het libben van zijn gunslingen. Hij scoort ze los uit de macht van de verkeerden. Der daget lucht voor de rechtvaardige en bliedens voor de oprechten van hart. Verblied je jem, rechtvaardigen, oer de Heere, en loof je zijn heilige namen. Psalm 98, een psalm. Zong de Heere een nieuw lied, want hij had wonders dien. Zijn rechterhand had hem heil bracht, zijn heilige jerm oerwinning. De Heere had zijn heil bekend maken, aan de volken sjenlitten hoe er helpt. Met zijn gunst en trouw had het huis van Israël betocht. Alle iedriks einen konden het heil van us God sjen. Juich je de Heere ta, do hele aarde. Juich je, jubel je en zong psalmen. Zong de Heere psalmen bij de leren met luid gezang. Bij het luid van trompet en rammenhoorn. Juich je voor de Heere, de koning. Let de zee broeien met wat erin is. De aarde met wat erop wennet. Let de rivieren in de handen klappen. De bergen meien waar jubel je. Voor de Heere, want hij komt om de aarde te vonnissen. Hij zal het iedricht rechtvaardig vonnissen.
en de volken al heel neffens rjocht. Psalm 99. De Heere is koning, nou beefje de volken. Hij troont op kerub engels, nou trillet de ierde. De Heere is heeg op de Sion, verheven boppen alle volken. Let haar jouw naam loofje, grut, onzaglijk en hillig is hij. Een sterke is koning worden, een die het recht leef had. Jo had de rechtsregels verslein. Jo have recht en gerechtigheid dien in Jacob. Verheeg je de Heere, uw God. Voldel voor zijn voetbank, hillig is hij. Mozes en Aaron wienen bij zijn priesters. Samuel bij dit zijn namen aanrapen. Ja, rapen aan de Heere en hij antwoordde haar. In een wolkolom spreken haar ta en ze houden haar aan zijn toegenissen, aan het voorschrift dat haar joeg. Heere, uw God, jo have haar antwoord joen. Jo wienen haar een God die verjoeg, maar ek een die haar misdieden strafte. Verheeg je de Heere, uw God. Voldel van zijn heilige berg. Hillig is de Heere, uw God. Psalm 100. Een psalm, ta het dankoffer. Jubel je de Heere ta, do hele eerde. Tjen je de Heere mijn bliedens. Kom voor zijn aantlid mijn jubel. Stem het dochs mij dat hij de Heere God is. Hij had us makke, wie binnen van hem. Zijn volk, de skiep die ter hoordet. Kom mijn tank ta zijn poorten in, mijn lofzang in zijn verhaven. Dank je hem, prijs je zijn namen, want goed is de Heere, en eeuwig door het zijn gunst, zijn trouw van ader op ader. Psalm 101 van David, een psalm. Genade en recht wil ik van zongen, voor jou Heere zong ik een psalm. Op rechtheid wil ik in acht nemen, wat mij ek oorkomme mij. Mijn oprecht hart wil ik mijn wij gaan in mijn eigen huis. Ik wil mijn eigen net zetten op dingen van neer. Kweerdwaan stiert mij tjen, en het vindt bij mij geen hart. Een valsk hart zet ik vier van mij aan, het verkeerde wil ik niet van weten. Dit zien mij meeske te moek berabberd, die roeg je ik uit. Grutske eigen en heegmoedige herten kan ik net verneren. Ik zoek uit naar betrouwbaar volk in het land, om die bij mij wenje te litten. Die oprecht is in zijn dwaan en litten, die mij min tjener worden. Bij mij in een huis is geen plek voor een die net te vertrouwen is. Die het legen spreekt, zal van mijn eigen net bestaan. Alle mannen zal ik afweven met alle verkeerden in het land, om zo uit de staat van de Heere uit te roegen alle bedruwers van het kwee. Psalm 102. Gebed van een ellendig meeske, als de moed opjouwt en zijn klacht voor de Heere uitstort. Harkje Heere naar mijn gebed, let mijn roepen om help aan jou te komen. Keer mij de reg net ta als ik in niet ben. Houd jou eer naar mij en jou mij hasten antwoord als ik roep. Want mijn dagen vervleenen als reek en mijn beente baant uit als een vuur. Als verschroeid en twargjes is mijn hart, eten taal ik net meer nij. Van klerenbarre zuchtjen ben ik fel en bonken worden. Ik liet je een pelikaan in de wildernis. Ik ben als een oele op een puin vallen. Ik krijg geen sleep en ik ben als een eenlijke vogel op het dak. De hele dag hunnen mijn vijanden mij, en die tjen mij tekeer gaan en vervlokken mij. Want jiske eet ik als breed, en mijn drinken meng ik met tranen, vanwege jou verwoordende griemen. Jo ham mij om eens optilt en werd delsmieten. Mijn dagen binnen als langjende skaden, en ik vertwark je als jes. Maar jou, Heere, zit eeuwig op het troon. Jou namme bloed van ader op ader. Jou zullen oerrein komen en jou oer Sion erbarm je, want de tijd om genedig te wezen, ja, die tijd is komen. O, jou kinders binnen zo wies mij zijn stenen en zijn puin, het deert haar noon.
Skielk hebben alle volken, Heere, ontzag voor jouw namen, en alle koningen van de aarde voor jouw heerlijkheid, als de Heere Sion weer opbouwt, hem zelfs in zijn glorie vertoont, hem keert naar het gebed van de verskovelingen en haar gebed net versmiet. Let dat opschreeuwen worden voor de nijtheem, dat het nijbenne volk de Heere prijzen mij, om ter delsjoen had uit zijn heilige hechte, om de Heere uit de hemel de aarde skagen had, om het zuchtje van de gevangenen te jaren, om te bevrijden die opschreeuwen wienen voor de dee. Zij zal op Sion de naam van de Heere verkondigen en zijn lof in Jeruzalem bezongen worden, als de volken en koninkrijken bijeenwaar komen om de Heere te tjenen. Doet er onderwijs mijn krachten brutsen en mijn lippen bekwatten hier, heb ik zijn, mijn God, neem mij net wij in de bloei van het leven. Jo, waans jaren de geslachten terug door je. Ieners ha jou de aarde grondjere, en ek de hemel is het werk van jouw handen. Die zullen vergaan, maar jou blijven in wezen. Die slieten alle jaren een stuk klein. Jou dogge haar aan de kant als een mantel, en dan is het dien mij haar. Maar jou blijven dezelfde, en jouw jaren komt geen een aan. De ben van jouw kinders zullen hier nog wenjen, en haar nijtheem zal voor jouw eigen bestaan blijven.